Sometimes the world is just gone dark. Sometimes you're praying for a spark. It's the little things sometimes. But if you lift your eyes, see it in a different light. Just a cut up in the open sky. Let the rain fall away, 'cause today is beautiful. Lift your eyes, see it in a different light. Just a cut up in the open sky. Kijkers, welkom. Dit is de allereerste aflevering van het programma De Getuigenis van. Bij dit programma praten we met bekende en onbekende mensen die graag hun bijzondere ervaring en getuigenis delen met ons om ons te bemoedigen, maar ook om aan te geven dat God inderdaad leeft en dat Hij nog steeds in staat is om wonderen te doen. Het is mij daarom een bijzonder voorrecht om u welkom te heten bij het programma De Getuigenis van. Bij deze eerste aflevering hebben we een bekende persoon in de samenleving. We hebben het over iemand die heel hard bezig is met het sociaal werk. Die op zoek is naar, ja, je kan zeggen, mannen die terugvallen in de duisternis. Of in elk geval, ja, ze staan bekend als de drop-outs. Ja, daar staat deze vrouw, ja, het gaat om een vrouw. En daar staat ze bekend om. We hebben het over niemand minder dan in deze aflevering van De Getuigenis van Emmy Hart. Dankjewel. Welkom Emmy Hart. Hoe gaat het met u? Ik ga je eerlijk zeggen, met mij gaat het altijd goed. Altijd goed, hè? Ja, Hoe als je komt weet dat? wie je Hoe komt God, dat? Oh. als je weet wie je God is, Ja. dan mag je niet het hoofd laten hangen. Vandaar dat ik ook, en woorden hebben kracht, dus ik zeg altijd dat het goed gaat, omdat het me goed moet gaan. Ja, klopt. Nou, u bent geen onbekende in de samenleving en we willen u op de eerste plaats bedanken voor, voor uw participatie bij deze eerste aflevering van De Getuigenis van. We gaan, ja, natuurlijk, om de mensen voor te stellen wie u bent, gaan we dus beginnen met wie u bent, maar het gaat meer erom hoe u God hebt ontmoet en wat u allemaal met deze God hebt ervaren. Dus alvast bedankt voor uw tijd en uw aandacht. Wie is Emmy Hart? Nou, Emmy Hart is een eenvoudige vrouw. Heel eenvoudig. Ik ben geboren uit een gezin van 10 kinderen. Oké. Ik ben een tweeling, mensen weten het misschien niet, maar mijn pa was een jongen. Hij is ongeveer 10 jaar geleden door de Heer geroepen naar huis. Dus ik ga alleen door het leven. Ja. Verder heb ik nog een broer, een jongere broer. Die hebben we ook ter grave moeten dragen. En mijn moeder, mijn ouders hadden 10 kinderen, maar van de 10 kinderen niet genoeg. En ze hebben nog 2 pleegkinderen bijgenomen. Dus toen ter tijd waren we met 12 kinderen in huis. Ja. Dus u bestaat dus uit een gezin van 12 kinderen. Ja, en zelf heb ik er maar 2. Oh, oké. Zelf heb ik 2 dochters, Diana en Marcia. Ja. Zijn grote dochter, de ene is 30, de andere is 36. Ik ben trots op ze omdat ze heel krachtige jonge vrouwen zijn. Ja. En de een nog meer in de Heer dan de ander, maar ze kennen God. Wat doet u in het dagelijks leven? Nou, ik was vroeger leerkracht. En als leerkracht heb ik gediend op alleen maar MULO-scholen. Randdistrict in mijn eerste school was Mongo. Ik vind het altijd zo mooi om te vertellen dat ik sport heb gestudeerd en Spaans. En toen ik daar voor het eerst kwam, moest ik wiskunde verzorgen. Oh. En ik zei, het kan niet. Zonder enig aan de bagage? Nee, ik had geen wiskunde gedaan. En de directeur die vroeg mij, ik smeek u, we hebben niemand. En toen zei ik, oké. Zonder dat ik wist, ik had niet eens een boek. Maar had u wel kaas ervan gegeten? Nou, ik had Milo B. Oh, oké. Maar toen heb ik nooit meer wiskunde gedaan met mijn Milo B. En die middag heb ik zo gelachen. Ik ben op straat gaan staan en gaan kijken. Waar is er iemand die wiskunde verzorgt? En ik heb die man de hele avond zitten lastigvallen. Geef me les 1. Ja. En de volgende dag was ik echt de wiskundejuffrouw. En ik denk dat ik daar ben begonnen met
doorzetten, uitdagingen aannemen. Ja. Nou, Suriname is er bekend mee dat u passie hebt voor jonge mensen. Ja. Maar ik geloof niet dat dat uw hobby is. Wat zijn uw hobby's? Nou, ik ben basketbalster geweest voor het Oh. nationaal team. Dat En ook ook nog. volleybalster voor het nationaal team. Ja, ja. Ik ben vaak naar het buitenland geweest. En dat vond ik echt wel mijn passie. Alleen sporten. Ik ben ook leerkracht lichamelijke opvoeding. Ja. En ik ben ooit eens uitgeroepen tot sportvrouw van het jaar door het Internationaal Olympisch Comité. Die medaille heb ik thuis. Voor de rest ben ik trainer. Ik ben een communicatietrainer Ja. en ik ben blij dat ik trainer ben geworden. Ik geef trainingen aan bedrijven, aan scholen, aan leerkrachten, aan instituten. En eigenlijk is dat het mooiste wat ik op dit moment kan doen, is om mensen communicatietrainingen te geven. Om mensen te laten zien dat ze nog niet zo goed communiceren. U hoort het tot zover mensen. Het belooft heel wat te worden. Ja, mijn uitdaging en ik hoop dat we dit alles binnen een beperkte tijd kunnen, met u kunnen delen. Maar voordat we gaan naar het verhaal van MD Hart, doen we nog even de reclamebreak. Tot zo. I see you waiting, you are smiling, 'cause I'm coming. Your eyes are a story, an ocean of memories, pictures of faces and places, and all of the things that make us feel like we have it all. All of the times that make us realize we have it all. We have it all. Life is beautiful. Life is Oké, maar dat is ten aanzien van het verleden en in feite de ervaring die u hebt opgedaan en al de scholing die erbij is gekomen. Maar wat doet u momenteel? Momenteel ren ik achter ondeugende jongens aan. Ja, ja. Ik vind het een pracht van een job, dat heb ik van God gekregen. Ik heb een visioen gekregen om in Suriname de jongens vooral te begeleiden en op te leiden. En ik moet je zeggen, ik werk niet alleen met drop-outs. Ik werk samen met een team. Werken we aan Youth in Conflict with the Law. Dat zijn jongens die uit de gevangenis komen. En we werken ook met Youth at Risk. Youth at Risk zijn jongens tussen 12 en 16 jaar die dreigen uit het schoolsysteem te vallen. Deze jongeren doen lastig op school. En vele ouders, we hebben een gezinscoachinghuis. En de ouders melden de kinderen aan. En met een team begeleiden we deze jongens. We brengen ze naar het bos en we doen de attitudevorming. Ik heb een hele goede meneer in huis, dat is sergeant-major Lucien Vroom. Die brengt de jongens dagen naar het bos. En daarna beginnen we met basic life skills. En dan doen we de studieloopbaan. We leiden jongens op in elektra, bouw, horeca. En dat is wat we op dit moment doen. Verder hebben we activiteiten, grote activiteiten voor vrouwen, moeders, voor vaders, voor mannen. En we hebben ook een Gigrani elk jaar voor minstbedeelden. We zetten ze allemaal in een bloemetje. Dat is wat we jaarlijks doen. Ja, we hebben gesproken over wat u doet en waarmee u allemaal bezig bent. En dat is niet onbekend in Suriname. En we geloven dat de lijst alleen maar groter en groter wordt. Maar we willen toch wel weten, en ik denk dat daarom in feite u als gast bent tijdens de getuigenis van, waar het allemaal is begonnen met God. Nou, het is begonnen binnen mijn gezin. Gezin van herkomst, mijn ouders. Wij hebben in de beginjaren hadden we het Wesleyaanse gemeente thuis bij ons. Ja, ja. Dus we zijn met de paplepel opgevoed wat de geestelijke vorming betreft. En, Dus een fundament bij die. het fundament is er. Ja. Elke dag moest je teksten lezen, elke week moesten we teksten uit het hoofd leren. Maar naarmate je groter wordt, dan verlaat je het pad. Maar God verlaat je niet, Ja. maar jij verlaat het pad. En later was ik door dominee Michael Stewart, ben ik bij hem beland in de Lutherse kerk. Ik heb daar 5 jaar de taskforce mogen leiden. Maar ik kende God, maar niet zoals ik hem nu ken.
Dus ik heb 5 jaar bij dominee Michael Stewart gewerkt, mooie jaren. En tegelijkertijd was ik directeur van de Marie Lefevre School. En als directeur van de Marie Lefevre School achtte men mij bekwaam om directeur te worden van de kweekschool, het SPI. Ja. Ik wilde die groep niet verlaten, want het was een drop-out school en ik had een hele goede faam daar. En ik vond het erg om die kinderen te laten. Je had een band gehad. Ik had een hele goede band. De binding was fantastisch. En toch dacht ik, in het leven moet je hoger gaan. Dus ik heb aangenomen dat ik op de kweekschool moet. En mensen zeiden me, u gaat heilige huisjes moeten intrappen. Ik dacht, oh, ik wist er niks van. Ik had vrienden daar. Dus ik heb gezegd, ja. En ik kwam daar op de kweekschool en ik had wat tegenslagen. Niet wat, ik had aardig wat tegenslagen. Niet wetende dat God aan het werk was. Ja. Want ik kende God niet zo. En op een gegeven moment liep het heel hoog op. Suriname schudde op haar grondvesten. Want de directeur Emmy Hart was in de clinch met 4 onderdirecteuren. Het heeft me heel veel gekost. Ik huilde vaak thuis. En thuis begon ik te bidden. Je was dus bewust van Ja. die afgunst en die tegenwerking. De tegenwerking was live. Het was voelbaar, hoorbaar, zichtbaar. Ik werd bijna gek van die tegenwerking. En toen herinnerde ik me mijn thuissituatie. Je bent door God opgevoed. En uit mezelf begon ik te bidden. Ik stond een uur, elke ochtend een uur eerder op. En ik bad tot de Heer om me te beschermen. Ik bad. Ja. En dan ging ik naar die school, heel zwaar. En toen begon ik te vasten. 8 weken lang heb ik gevast. Alleen om er doorheen te komen. En ik vastte. En het mooie is, ik heb zo gevast en de Heer aangeroepen. En toch gebeurde er iets dat ik nooit kon verwachten. Ja. Het was zo zwaar dat ik een dagje een van de mensen een klap verkocht. En ik kon het niet begrijpen. Maar hoe plotseling kon je het niet meer aan? Ik kon het niet aan. Was het al vol? Was de maat vol? De maat was vol. Hoe is dat precies gebeurd, man? De kinderen waren opgehitst tegen mij. De leerkrachten waren opgehitst tegen mij. Dus je was in feite slachtoffer op de school? Ik was een slachtoffer helemaal. Ondanks je de directeur was? Ja, ik was de slachtoffer. Ja. Ik had maar 1 leerkracht, 1 docent op de school, meneer Setny, die mij ondersteunde om 90 leerkrachten aan te sturen. Ja. En het was zo zwaar. Ik had een paar vrienden, mevrouw Kloof, meneer Harry Nesselo, mevrouw Helen Balker is overleden. Maar zij ondersteunden me. En we waren steeds aan het bidden en roepen tot de Heer. En ik bad thuis. Maar ik ging niet naar de kerk, maar ik bad thuis. En ik zeg, Heer, help me, daar kom ik nooit van af. En op een gegeven moment was de maat zo vol, dat er tijdens een vergadering dat, een heer loog. En ik ben een eerlijke vrouw. Ik mag het met heel mijn mond en wezen zeggen, ik weet dat ik een eerlijke vrouw ben. En toen heeft men voor me gelogen. Ik kon me niet voorstellen dat iedereen luisterde, de pers was erbij. En men loog voor mij. En dus men had gewoon een verhaal opgemaakt om Nee. Wij hadden een afspraak gemaakt en die heer zou mijn OD worden. En oké. tijdens de vergadering zegt hij, mevrouw Hart, dat. Ik schrok. Oh ja, de geheime agenda dus. Ja, ik zeg, wat is er nou aan de hand? Ja. En ik stond op en ik wilde die heer zeggen, je liegt. En toen ik naar hem toe liep, ik heb mijn bril eraf gehaald, ik weet het nog. Ik had vlechtjes hier en daar. En ik zei hem, je liegt. En toen ik hem zei, je liegt, had ik hem al geklapt. En ik kon me niet voorstellen dat ik een man had geklapt. Dus ik huilde, gilde. En ik zei, God. En de media was erbij. De media. En ik zei, Heer, wat doet u? Ik heb echt gehuild. Ik riep tot God. Ik zeg, God, wat heeft u gedaan? En toen had ik het gedaan. Ja. En mijn vriendin Mildred Koof rende en ze zeiden, dat is wat de Heer wil. Want anders zou je de Heer nooit leren kennen. Ik zeg, schuif op. Kan de Heer dit toelaten dat ik iemand klap? Ja, zegt ze. Ik huilde. En daarna, het was vreselijk. Ik kon nergens lopen in Suriname. Was dat de eerste keer dat u ooit had gevochten met iemand of iemand had geklapt? Wat was er zo zwaar aan? Die belediging, dat iemand van je kan liegen. Ik weet het niet, mensen moeten het herkennen. Ja. Het maakt je bijna gek, omdat je weet dat en het niet waar is. En nog bij zijn van zoveel mensen. En er was al zoveel gezegd op de televisie en ik mocht niet antwoorden van de minister. Ja. Ik had een spreekverbod. Oh. Ja, ik had een spreekverbod van de minister en de directeur van onderwijs. Dus ik liet me zo brengen naar de slagbank als een lam. Terwijl u juist goede bedoelingen had. Ik had 100% mooie bedoelingen. Ik wilde verandering brengen. Maar God is een goede God. Amen. En daarna,
Ik kon niet op straat lopen. De zwervers, iedereen liep achter me als ik op straat kwam. Kijk die vrouw. Het was het gesprek van de dag. Oh my god. Of van de eeuw. ik herinner me, ik kwam in het politiebureau, al die gevangenen. Schreeuwden, kijk die vrouw die die man heeft geklapt. Ik schaamde me dood. Ik kan me zo herinneren, ik had zoveel verdriet, pijn, alles. En toen kwam de heren in tussen, hè. Ja. Ik moest naar Nederland, ik had geen geld. En SLM heeft me een ticket gegeven op afbetaling. Ik vluchtte naar Nederland. Ja. En het vluchten is mooi. Jona vluchtte ook. En daar heb ik in een Febo, waar ze patat verkopen. Ja. Ik had net een radioprogramma gedaan op de televisie, omdat ik hier vergeving had gevraagd. Op de televisie, aan die meneer. En dat vond men vreemd, binnen 24 dus uur. we gaan dat even, we gaan inzoomen daarop. Dus voordat u naar Nederland bent geweest om dus tot rust te komen, Ben ik op de televisie geweest. Bent u dus op de televisie geweest? Ja, ik heb de beelden nog. En ik heb sorry gezegd tegen de meneer die ik geklapt heb. Oké. En ik had altijd geleerd, sorry zeggen brengt rust. Sorry zeggen verlicht. En als je het zegt, moet je het ook doen. Maar zonder dat jullie de situatie besproken hadden, Nee. dus u had gewoon uw deel gedaan. Ja, ik heb gezegd, ik moet mijn deel doen. Ja. En ja. ik heb mijn deel gedaan om sorry te zeggen. En ik vroeg aan die man, mag ik ook, kan jij ook sorry zeggen? En hij zei ja. En we gaven elkaar de hand op de televisie. Iedereen heeft het gezien. ja. En toen was ik rustig. En toen vertrok ik naar Nederland. En ik kwam op de radio en ik vertelde dat. En toen kwam iemand van Maranatha. En die heer kwam en zegt, dat is geweldig mevrouw. Ik zeg ja, ik moet sorry zeggen. En hij vroeg me, moet ik je lift geven naar huis? Ik zeg ja. En ik stopte bij een patatzaak. En terwijl ik bezig was te kopen, voelde ik iemand op mijn schouder. Tik, tik. Dag mevrouw, is er iets verschrikkelijks met u gebeurd? Ik dacht ook in Nederland, zeiden ze me. En ik was zo beschaamd. Ik zeg, ik ben gevlucht en hier staat er iemand. Ja. Ik zeg, wie bent u? Toen zei ze, pastor Rus, een pastor. Toen zei ze, de Heer laat me zien dat er iets verschrikkelijks met u is gebeurd. Maar u moet de Heer aannemen en u moet nu naar een kerk dat men voor u bidt. Ik zeg, wie bent u? Ze zegt, pastor. Ik zeg, bid u voor me. Ik voelde die drukking. En toen zei ze, we kunnen niet in een patatzaak tot je tot bekering brengen. Laten we buiten gaan. Ja. Op dat moment gaf ik mijn leven aan de Heer en ik kwam tot bekering naast de patatzaak in huis van die pastor. En ik moet zeggen, mijn leven was totaal veranderd. En op 5 mei ben ik in Nederland gedoopt in de kerk De Rots. Mijn broer is apostel van De Rots en ik ben daar gedoopt. En ik denk dat ik 7 mei terug ben gekomen naar Suriname. Ja. Een heel ander mens, vernieuwd. Ik kwam terug naar Suriname, ik was zoekende. En ik ging naar Godsbazuin en naar Bribi. Iemand zegt, kom naar Bribi. En dat is een mevrouw dat ik had er nooit eerder gezien. En ik stap binnen en apostel Irma Gimiet zegt, die mevrouw van die klap is in de kerk. Ik dacht, mijn God. En toen zei ze iets moois. Ze zegt, laten we allemaal opstaan en bidden voor deze vrouw. Want ik, Irma Gimiet, heb voor deze vrouw gebeden. En u was toen pas bekeerd? Ik was pas bekeerd, ik was pas in Suriname. Ja. En ik schrok, want ik had nog nooit zoiets meegemaakt. Ja. En de hele kerk stond op en bad voor me. Natuurlijk nam de geest over, maar ik wist niet dat het de geest was. Ja. Ik was helemaal in volvoering. Ja. En vanaf die dag ben ik gebleven. En toen ik aan het lofprijzen was een dagje, toen heeft de Heer me een visioen laten zien. Ik had nog nooit een visioen gehad hoor. Ja. En toen zag ik jongens in de gevangenis. En ik vroeg aan de Heer, wat nu? En die jongens kermden, help, help. En ik hoorde, ik zeg Heer, ik zei niet Heer, ik wist niet dat het de Heer was voor de geest. Ik zeg, wat is dit? En toen hoorde ik hier een stem. Dit is je werk. Ik deed zo en ik keek, ik zag niemand. Ik vond het zo vreemd. En ik begon te huilen. Ik zeg, ik heb een stem gehoord. Dit is mijn werk, jongens uit de gevangenis halen. En ik schrok, ik huilde. Mijn vriendin vroeg me, waarom huil je? Ik zeg, ik weet het niet. Ik moet naar de gevangenis. Ze zegt, ben je gek? Ik zeg, ik moet naar de gevangenis. En zo is het werk van Rumas begonnen. Had je dat ooit zien aankomen? Nee. In de verste niet. Maar was je wel bewust van dat er ergens iets in je is dat wel zich bekommert om verloren zielen en om mensen die Ja.
verloren Ja. dreigen te gaan. Ik was directeur van de Marie Lefevre school. En dat deed u niet vanwege de positie of vanwege Nee. dat geld, gewoon Ik vanwege... was gymjuffrouw en Ja. ik werd directeur binnen een week. Ik had niks van directeurschap. Ja, En ik moest 500 drop-outs leiden. En die school was toen niet goed. En binnen een week, ik was toen niet in de Heer. Binnen een week ben ik gaan regeren als een Turk. Ik wist niet dat God het deed. Maar ik regeerde. En binnen een week was die school omgetoverd tot een geordende school, gedisciplineerd. Iedereen die niet volgens mijn wet ging, gooide ik op straat, letterlijk en figuurlijk. En ik liet 2 deuren open. Ik gooide je hier op straat en je mag via de andere poort naar binnen. En dan vraag je me netjes, mevrouw, mag ik weer binnen? En dan zei ik, ja, als je je gedraagt. En alle kinderen die ik buiten had gegooid, kwamen via de achterdeur Ja. weer naar binnen. En dus toen had ik al door dat ik bezig was met Gods werk, alleen erkende ik het niet als zodanig. ja, en hij had nog niet een zodanige Nee. relatie met de Heer. Nee, ik had niet, mijn relatie ben ik gaan opbouwen toen de Heer tot me gesproken had. En dat ik is vroeg na hem- het geval. Na het geval, Ja. ik kreeg dromen, ik kreeg visioenen, ik kreeg openbaringen, ik kreeg alles wat bij je roeping hoorde. Alleen begreep ik er niks van. Ja. Ik heb een droom gehad waar de Heer zegt, vrees niet, zit er niet, ik trek voor je uit. Ja. Ik begreep er geen sikkepit van, Ja. maar die droom heb ik live gehad. En het is nog steeds, de Heer zal je niet begeven en verlaten. En ik merk dat in 8 jaar Ruma's, ik mag bogen op deze God. Deze God is zo'n machtige God. Ik ben Ruma's begonnen toen de roeping kwam, moest ik wachten 2 jaar lang. Ja. Ik ben helemaal op Curaçao beland, in training in de gevangenis daar verzorgd. En Curaçao heeft met onze training, communicatie, de gevangenissen veranderd. En toen zeiden mensen, ga terug naar je land. Schreeuw het van de daken dat je met drop-outs gaat werken en je gaat iets moois zien. Ja. En het resultaat ligt er. We groeien uit onze voegen nu bij Ruma's. Alleen omdat allen die bij ons werken, zijn geestelijke leiders. En iedereen heeft een titel. Los van geestelijke leiders, psychologen, maatschappelijk werkers. We hebben gedragsdeskundigen. We hebben sportleiders. We hebben orthopedagogen. God heeft hele iedereen organisatie, toegevoegd aan ja. die organisatie. Ja. En ik kan je zeggen, zonder geld. Ja. Ik heb moeten huilen voor geld. En ik heb gezien dat elke keer wanneer we een activiteit hebben, dat ik kan bogen op deze God. Ja. Het is zo machtig wat God heeft gedaan of wat Hij doet in mijn leven. En als ik te moe ben, zeg ik, Heer, ik ben moe, heb je iets voor me? Wonder boven wonder, is er een ticket voor me klaargelegd. Ja. En elk jaar, in het begin had ik 1 ticket. Vanaf 2 jaar geleden heb ik 2 tickets per jaar. En ik heb het gevoel dat ik dit jaar 3 tickets ga krijgen. Omdat God ziet dat ik die gehoorzaamheid. En ik ben in de gehoorzaamheid gestapt en ik doe het naar Gods wil. Ik heb het gevoel dat God tevreden is met mijn werk. Maar bovenal met het werk van iedereen in de stichting. We bidden vaak, we gaan naar retraite, teambuilding. Elke keer zeggen we, voordat we met iets beginnen, put God first. Everything we are doing, God is on the first place. Ja, ja. En dat doen we. Dus we zijn zo blij ermee. U merkt het, luisteraars, Emmy Hart die is vol en vol passie met waarmee ze bezig is. En ze heeft ook vol passie voor jonge mensen, in het bijzonder jonge mensen die dreigen verloren te gaan. Dus daarom gaan we het niet echt alleen daarover hebben, maar meer nog over de persoon zelf. Emmy Hart, u praat over dat u meteen bent veranderd. Er is meteen een drastisch verschil heeft meteen plaatsgevonden in uw leven. Wat voor verschil, wat is het grootste verschil dat in u teweeg is gebracht? Nou, die passie is naar buiten gekomen. Die passie is dat ik niet meer kijk naar geld. Dat interesseert me niet. Geld heeft men nodig, maar geld is niet ten alle kosten. Ja. Ik heb gemerkt dat wanneer je zo die drive hebt, dan kan je alles aan. Die uitdaging met God, eigenlijk daag je God uit. Ik ben elke keer wanneer we iets doen, beginnen we met een 0 optie. En onze sterke waarden in Ruma's is geloof in God. En mensen staan versteld. Ik zeg aan iedereen, hey, we gaan een project draaien. Zeggen ze, waar is dat geld? Ik zeg, hou op man. God heeft me niet geroepen om geld te zoeken. God heeft me geroepen om het werk te doen. Ja. En wat doen wij? Ik heb een groot geloof dat wat ik aanraak, waarmee ik bezig ben, dat God verandering kan brengen. En dat geloof
is het mooiste wat gebeurt. Het change. Het change je, het verandert mensen. En nu mijn mensen die mij helpen, iedereen heeft dat geloof overgenomen. Vandaar dat Rumas betekent rijk uit naar meer. Ja. Maar nu hebben we het veranderd. Rumas betekent God in actie. Ja, God is altijd in actie. Dus- en ik merk het op bij mij. Dus met andere woorden, eigenlijk bent u nog altijd bezig te doen wat u altijd deed. Maar nu is het op een laten we zeggen, een goddelijke schaal. Amen. U zegt het heel mooi. Nu is het alles wat we doen, Ja. leggen we in Gods handen. Ja. En ik kan je zeggen, Leandro, alles wat je doet als je in Gods handen legt, kom je eruit. En is altijd de uitkomst. God laat geen bidder staan. En ik kan het getuigenis van Emmy Hart. God laat geen bidder staan. God weet, God houdt van mensen die willen gaan voor zijn werk. En daarom, allemaal mensen, als ik nu bel of niet bel, ze rennen. God laat geen bidder staan. We gaan ervoor. We doen Gods werk, we doen een werk voor Suriname. En Suriname, de God van Suriname, die betaalt ons. Mensen kunnen ons niet betalen. Ja. Maar God van Suriname, die zorgt ervoor dat elk lid van Rumas een overvloedige zegen ontvangt en een goed leven heeft. Je hoort het mensen, het is nog steeds de getuigenis van Emmy Hart. En wanneer u praat met mensen als Emmy Hart, dan kunt u uren met haar zitten en dan weet je, niet eens letten op de tijd. Maar in het programma, de getuigenis van, zijn we wel gebonden aan tijd. Dus we moeten wel daarop letten. Maar we gaan nog het laatste gedeelte doen van deze aflevering. Maar daarvoor nog even een break. Tot zo. We genieten nog steeds van uw verhaal. En ik denk dat we dat zullen blijven doen, want u bent een hele actieve vrouw, een hele drukke vrouw, druk in een positieve zin. En ja, er zijn heel wat mensen die natuurlijk te kampen hebben met heel wat situaties. Misschien ook mensen die in dezelfde situatie zitten als de uwe. Wij willen u nu wat ruimte bieden om dus dezezelfde kijkers te bemoedigen met een boodschap. Nou Leandro, als ik mijn hart kan plaatsen in mensen hun harten of in lichaam, zou ik ze zeggen, try Jesus. Try Jesus, omdat mensen hoeven geen problemen te hebben als ze Jezus kennen, als ze God kennen. Omdat God een God is van overvloed. God is een God van oplossingen. Dus iedereen die met iets zit, ga naar een kerk in je buurt, omdat mensen je omarmen. Je hebt God overal om je heen. En ik kan die mensen garanderen dat ze niet teleurgesteld zullen worden. Ik ben nu een gelukkige vrouw. Ik heb niet veel geld, maar geld is niet alles. De aanwezigheid van God, de mooiheid van alles om je heen, Gods welzijn, Gods liefde om je heen, dat is het mooiste wat iemand kan hebben. Dus ik wil iedereen oproepen, als je nog geen kerk hebt, als je nog niemand hebt, try Jesus. Kijk naar een kerk uit, loop met mensen die je iets kunnen leren, zodat je leven kan veranderen. Want de mijne is totaal veranderd en ik ben een gelukkige, blijde Emmy Hart, die altijd achter Jezus gaat lopen of God zo je wil. Maar ik dank hem voor dit gesprek en ik dank hem ook voor de mensen die het besluit gaan nemen om hem te volgen. Want dat is dan het mooiste besluit wat iemand kan nemen in zijn leven. Je hoort het mensen, het is het verhaal van Emmy Hart tijdens de getuigenis van, ja, eigenlijk moeten we niet meer zeggen gewoon Emmy Hart, maar referent Emmy Hart, want ze is dus onlangs ook referent geworden in de gemeente waar ze dus dienstbaar is. Tot zover dit gesprek en deze getuigenis van, en dit keer Emmy Hart. Ik wil jullie natuurlijk bedanken voor jullie aandacht, maar natuurlijk wil ik jullie ook oproepen. Mocht het zijn, u kijkt naar het programma en u heeft vragen, u bent aangeraakt of u bent bemoedigd. Of u zegt van, weet je, die verandering die Emmy Hart in haar leven heeft ervaren, wil ik ook. Nou, het is ook voor u weggelegd. Wat met Emmy Hart is gebeurd, kan ook met u gebeuren. Omdat God ook van u houdt en hij is nog in staat is om wonderen te doen. Als u wat informatie hebt en u heeft hulp nodig, misschien zit u met vragen.
maak contact met de administratie van Radio Shalom op het nummer 422630. Nogmaals, het nummer van de Radio en Televisie Shalom is 422630. U bent altijd vrij om te bellen en contact op te nemen met de administratie. Kijkers, tot zover de eerste aflevering van De Getuigenis van. Het is mij een genoegen om u dit programma te presenteren. Ik ben Leandro Martos Suwiknyo. En natuurlijk zijn we er volgende week. En dan wil ik u alvast uitnodigen bij de tweede aflevering van De Getuigenis van. Ik wil natuurlijk onze sponsors bedanken. En ik zeg tot de volgende keer weer met de tweede aflevering. Sometimes the world is just gone.